Wat leuk dat je in Twente bent. Jazeker. Ja, ik vind het ook heel leuk om in Twente te zijn. Wat heb je met oudere mensen? Heel veel. Want de oudere mensen zijn toch degene die de wijsheid van het leven in pacht hebben. En die hebben het leven meegemaakt en die kunnen de meest prachtige verhalen vertellen. Ben je geïnteresseerd in die verhalen? Ik ben wel geïnteresseerd in die verhalen, ja. Ik kan er uren naar luisteren. Toen mijn oma nog leefde, heb ik ook heel lang naar haar verhalen kunnen luisteren. Want daar was zij ontzettend goed in vertellen. En hoe het was en wat ze mee had gemaakt. Dus dat vond ik altijd wel heel speciaal. Een beetje een idee van je roots? Ja, toch een beetje een idee van de roots. Maar ik vond het vooral leuk om haar te leren kennen als persoon. Hoe zij was, als vrouw. Wat ze als kind had meegemaakt? Ja, maar gewoon ook als volwassen vrouw. Hoe ze in het leven stond en wat ze leuk vond om te doen.